Ja, we gaan aan boord van de Titanic, want vannacht is het precies 100 jaar geleden dat het schip zonk. En hier in de Klink in Koudem gaan we ondervinden hoe dat weer aan boord van het schip. Welkom aan boord. Alsjeblieft. En wat voor klasse passagier ben ik dan? Wat mooi zelf. Want ik heb begrepen dat als je eerste klas bent, dat je meer kansen hebt om de ramp te Dat overleven. denk ik wel. Dat denk ik wel. Dus Joosje ken je wel in de eerste klas. Oh, geloof. Ja, dank u. Ja, dat bent ook prima. Veel plezier. Nee, wie het willen we net, maar het weer wel een bjusterbaarlijk barren in de Klink. De Titanic 2.0 jouwt een dikke kniepeeg naar de film uit 2005. Violiste Emmy Verheij stiet al heel lang aan de top. Ze viert dit jaar haar 50-jarig jubileum. En ze wie in Friesland om een concert te gaan met pianist Frans Douweslot. En de landelijke finale van de kunstbende. De wedstrijd van jong artistiek talent in alle tinkbare categorieën. Er dienen 8 Friese finalisten mee en daarvan ging er 1 met een prijs naar huis. Ja, er zitten meestal te kaart spelen. Ik geloof net tot de eerste klas is. Die kan maar zo doen. Er wordt al lekker gokt op het schip, terug jong en oud. Pas. Afsplitsen. Ook zo wel heel lekkere taartjes. Ik denk dat dat de eerste klas is. Maar we die zo pakken of wist u dat het werkt? Geen idee, dat is niet de baas. Zie ik het maar eens even uit. Of vreeg je maar eens even? U mag blijven zitten. U mag rondlopen. Doe dat vooral. Ik kan het niet genoeg benadrukken. Loop lekker met ons mee. En u kunt grote delen volgen op het scherm. Arie Flits, de verslagjouwer van Bult en Nijs, is de regisseur van de Titanic 2.0. Hij doet het voor het eerst. Dat is de goedkope klasse. Het is een helse klus, moet ik zeggen. Wel heel leuk, want we hebben er heel veel lol in. Maar we hebben geen idee wat ons overkomt, als ik eerlijk ben. En dit binnen Sibylle uit Ries en Ali van Koudem. Zij spelen de rol van het stijl dat elkaar vindt op het schip. De rollen dus van Kate Winslet en Leonardo DiCaprio. Ik kom aan, mijn tante en mijn oom die ben hier al. En Sibylle gaat ik naar het schip, die had sparren en die had genoeg geld om ik mee te gaan. Alleen nog Sibylle ben natuurlijk naar de tweede klas en ik ga naar de eerste klas. Dat schijnt zo deelt. Maar wij komen elkaar wat zien op de loopplank hier. Hè? En dan Sibylle elkaar al en dan vinden we elkaar toch wel een beetje leuk. Ali! Tante! Hey Ali! Hey, schat! Hoe is het met hij? Oh, lomperik! Zo goed. De eerste je net. Ken nou die nou eigen? Hoe gaat het van? Goed. Nou, u ziet het, dames en heren, de hoofdrolgasten van vanavond zijn gearriveerd. Deze jonge dame is Ali. En Ali woont, we hebben het over 1912, op de Dammense Waai in Koudem. In een enorm mooi huis woont ze. Gaan we over naar onze andere hoofdrolspeler. En als u zin hebt mag u meelopen. Die zit in de tweede klasse. Die is niet zo rijk. En dat is Sibylle. Hij is nu al aan het gokken. Koud binnen, die jongen. We worden een beetje dus heen en weer geleid naar de tweede klasse en de eerste klasse. De twee geliefden zitten in de verschillende klassen. Dus ja, hoe vinden zij elkaar? Maar ik vind het wel een heel leuk concept. Iedereen zit een beetje aan de tafeltjes. Lekker even wat te drinken, een lekker hapje erbij. En je kunt overal best wel aardig volgen. Het is een hele ongedwongen setting. Ik vind dat ze het heel leuk oppakt. Stoker Wessel van de Titanic komt ook uit Friesland. Ken ik het alles al in? Daar is het graag, kom on, hellen! Oh, sorry. Het is altijd hetzelfde met die, man. Ik moet je alles al in het, man? Komt-ie! Binnen. Oh, we gaan vertrekken, dus opstoken het kring! De eerste functioneringsgesprek, vriend, en kies voor de baas. Sibylle had ondertussen een kreersjas gevonden en zo komt hij dorst de eerste klas binnen. En hij zet zijn verliedingskunst in op een piano. Het lied van Celine Dion uit de leefde scène waarvan Kate Winslet kwartlied zei dat ze acuut misselijk wordt als ze het jet. Wat denk je? Mag ik dat ik een probeer?
Ik ken het vast niet zo goed, hè, maar ik moet even... Sjen had ik wat zei ik? Welke... Zit er voor weer in, hè? Die. Nee. Een leuk en totaal improviseerd moment in de voorstelling. Vooral als je weet dat pianist Peter Siebinga pas krekklien invallen is. En ja, het werkt. Erik, wat te eten. Dit is mijn leven. Sibbele, de mollevanger van Ries, had hem een plakje verskaft aan de kapiteinstafel. Want Ali is het nichtje van de kapitein. Laat ik jou even zien hoe dat werkt. Hij heeft ontdacht om bepaald stuit onder help of een regisseur of wat dan ook van boeten bij te vregen. Ja, absoluut. Bij acteurs vooral. We hebben echt serieus gedacht, moeten we niet eens bij Zult gaan informeren, bij theater. En dan gewoon acteurs inhuren. Dat is één. Regisseur hetzelfde verhaal. En toen, ja, waar we tegenaan lopen is, we zijn heel enthousiast. We hebben vreselijk veel middelen hier in het dorpshuis. Maar geld hoort er niet altijd bij. En dan raken we heel erg boven budget. Dan was het ook inderdaad waarschijnlijk een stuk professioneler geweest dan nu. Nu zijn we gewoon met alle respect goedwillende amateurs. Die heel erg hun best doen en heel enthousiast zijn. En dan hadden we ook misschien wat meer publiek getrokken. Maar ja, dat zijn de beperkingen waar we mee zitten. Ali vermakkert haar ondertussen prima in de tweede klasse. In de wereld van Sibbelen dus. Zo, het steek is het Titanic 2.0 en dat betekent eigenlijk dat het interactief is, dat we verwachten dat het publiek wat mooi doet. En maar die insteek is het dus echt heel onverwachts wat er gebeuren kan, maar we moeten altijd wel even rondkomen naar de verhaallijn. Maar het kan best wijzen dat iets bijvoorbeeld wat 10 minuten langer duurt dan normaal. En ja, de scène op de boeg van het schip ontbreekt net in Koudem. Ik ben verliefd op Sibbelen. En ik ben verliefd op Ali. Heel verliefd. We bedenken natuurlijk wel nou vannacht dat het 100 Eline is, dat er meer dan 1500 mensen toch een vreselijke deur staan binnen in de Kaardenzee. Hoe vies je dat evenwicht van een leuk ding en een ramp? Hoe is het evenwicht in een film? Dat is eigenlijk hetzelfde verhaal. Als je die film is echt een, met alle respect, is echt een beetje een draak, omdat het zo bot verspiekeren wordt op een levensverhaal. En dus is dat is deels kies, deels onkies en deels is dat precies waarom wij dat drama echt willen. Want anders is het gewoon het gemiddelde auto-ongeluk. Echt vreselijk. Maar dat is geen film van mij. Dus is zo'n voorstelling in die zin wel adequaat. En ik vind het wel goed dat dan eigenlijk het hele slotdrama van het zinken van het schip, dat het gewoon rechtstreeks uit de film oorgenomen wordt. Want dat kiest eigenlijk net spelen. Het onvermijdelijke moment is daar. Ik denk dat er wat mis is. Wat gebeurt er? Ik kom er weer bij. Wat gebeurt er nou? Reddingsvest! Oh, is van de klas. Ik heb een hond. Onder de tafel! We zijn hard over! Ja, die heftige beelden van de film en het idee van echt het zinken van het schip, ja, dat oersteegt al het spul hier een beetje in de zee. Want het is natuurlijk zo, ik bedoel, dat is zo heftig.
Nou, deze reis zit erop. Koudem het het flikt, we hebben een avontuur beleven en haast iedereen is nog droeg. Nou, al die consternatie, nou even wat meditatievere kost. Violiste Emmy Verheij. Ze groeide op in Ljouwert. En op haar 12e joeg ze al een concert met het Fries Orkest. En daarna, dat weten we, zou de hele wereld volgen. En dit hier viert ze haar 50-jarig jubileum. Onder oren met een speciaal concert in Den Haag, waar ik de koningin bij aanwezig was. Maar verleden weken die ze al een concert in adellijke kringen in Friesland. Een intiem kamerconcert in Vogelzangstaten in Vinkleerster. Snel al. Ik heb het sneller in mijn hoofd. Hebben we vorige keer op dit tempo gedaan? Net al, ja. Ja, hè? Dat is toch zo. Ik zoek er eigenlijk niks in, maar men vertelt mij dat het eigenlijk toch wel een prestatie is om 50 jaar lang op het podium te staan. En normaal gesproken werken mensen 40 jaar, geloof ik, of zo. Dus 50 jaar op het podium is inderdaad wel, want het is nou niet direct het makkelijkste vak wat je kan kiezen. Dus wat dat betreft is het vraagt natuurlijk ook heel veel. Het is een ontzettend onregelmatig beroep, dus wat dat betreft is het heel zwaar. En daar komen dan nog spanningen bij die soms, nou ja, die je ternauwernood aan kan. En soms wel heel goed aan kan, maar toch die soms moeilijk te hanteerbaar zijn. Dus het is, wat dat betreft kan ik eigenlijk wel trots zijn op mezelf. En ja, dat is eigenlijk wel grappig. Dat vind ik wel een leuke ontdekking. Emmy Verheij haar huid wie concertmeester bij het Fries Orkest. Haar grote talent waard dan ik al snel opmerken. Doet ze zo'n weer, kreeg ze haar eerste viool en zo'n die tijd had het instrument haar lippen domineren. Dat idee van een lietsvamke dat een wonderbij neemt waard, begrut het hartje in het wurg wel wat. Ik denk wel dat het een beetje ontbrak aan inzicht in hoe ga je met een jong iemand om. Ja, was het toen helemaal niet. Ik bedoel, nu heb je aan alle kanten coaches en noem maar op. Maar wat dat betreft was het toch een beetje, ja, werd ik omringd door allemaal volwassenen. En die dachten natuurlijk wel allemaal het beste met mij voor te hebben. Maar of dat dan inderdaad ook zo is, dat is natuurlijk... Nou, ik ben er nog en ik sta nog op het podium, dus wat dat betreft kun je zeggen, ze hebben het goed gedaan. Maar dat betekent niet dat er natuurlijk allerlei, natuurlijk ook vraagtekens bij gezet kunnen worden. Maar het is gegaan zoals het is gegaan. Is eenzaamheid wat dat betreft een deel van uw jeugd geweest? Ja, dat is dat heeft daar wel mee te maken, ja. Maar ja, dat is natuurlijk al zo. Als je als kind ergens in uitblinkt, dan ben je al gauw een uitzondering. En dat neigt al gauw naar eenzaamheid, denk ik, ja. Tenzij je iets met een groep doet. Maar dit is niet zo'n groepsgebeuren geweest, nee. Vogelzangstaten speelt het Verheij met Frans Douwe Slot van Stiens. De twee kennen elkaar van een jaren project doet Frans Douwe als naaitalent uitkezen waard om met Verheij te spelen. En het klikte. Ze is een muzikus met een ontzettende bak ervaring. En al op jonge leeftijd wie ze fabelachtig goed. En dat merk je nou nog steeds met het gemak waarmee ze speelt. En het plezier wat ze er nog steeds in heeft dan hij dus echt hoor in die van de muziek makken is. Dat straalt van alle kanten uit. En ja, ze is fantastisch. Ik zoek natuurlijk iedere week om zulke meesters spelen worden. Ik vind dat het al een voorrecht is om muziek te maken, om muziek te beleven. En op een bepaald niveau te doen. En dat je dat met zulke meesters beleven kan. En dat je die emotie met meerdere delen kan. Zeker van dit niveau, dit kaliber. Ja, dat is een voorrecht, absoluut.
Wat zou u nog willen bereiken in de komende jaren? Oh ja, dat is een hele leuke zeg. Nou, nog meer muziek die ik niet ken willen spelen. En dat gebeurt elk jaar. Ik ga dit jaar voor de eerste keer Quatuor pour la fin du temps spelen van Messiaen. Dat is een werk voor piano, viool, klarinet en cello. Een heel belangrijk werk. Een 20e eeuws werk. En dat is ja, eigenlijk een heel aangrijpend werk ook. En nou ja, dat zijn dus de dingen waar ik nu naar uitkijk. En er komt een première aan van Otto Ketting. Gaat dus in première op de 20e mei als majesteit naar mijn concert komt. Een werk voor klarinet, viool en piano. En daar ben ik ook heel blij mee. Dus dat zijn allemaal nieuwe dingen die ik weer toevoeg. Dus dat is hoe u uzelf uitdaagt, als het ware nog? Ja, ik blijf natuurlijk toch heel nieuwsgierig. Het is ongelooflijk. Muziek is zoiets ja, oneindigs. En nou heel wat jonger talent. De landelijke finale van de kunstbende in Amsterdam. Dat is elk jaar weer de wedstrijd van jongeren in alle categorieën van kunstuitingen. 8 Friese finalisten stapten in de bus om haar te meten met de landelijke concurrentie. En 2 van deze finalisten zochten wel even thuis op in Friesland van tevoren. Kun je mij eens vertellen waarom Job 226 nou de kunstbende finale winnen moet? Nou, omdat wij gewoon een goede band zijn. Het knalt gewoon. Nou, het is toch zo? Ja, oké. Ja. Ik vind En het zo capsonisch. het is gewoon goed om naar te kijken. En je leert er nog eens wat van. Waarom ik vind dat ik winnen moet? Nou, ik denk dat ik wil winnen moet omdat ik wil originele jurken heb. En als het meestal heb je maar iets van staf en ik heb wat apartes en het thema is vreemd. Dus mijn jurken zijn dan wat vreemder misschien dan die van worden. 2 Friese finalisten van de kunstbende 2011. De 18-jarige Jildo Abma uit Wommels, zij docht mee in de categorie Fashion. En Sam, Brent en Erwin, 13, 12 en 16 jaar oud. Ze komen uit de buurt van Wolvergeer en dochten met haar band Job 226 mee in de categorie muziek. En ze spelen punkrock. En wat is daar zo leuk om? Nou ja, gewoon een beetje beuken. Kun je verhaal erin kwijt. Nou, meestal als ik kwaad ben, dan heb ik wel zin om een lekker punknummertje te schrijven. En waar was het al leuk om? Nou, gewoon meestal mensen die zeggen wat ik wel en niet moet doen. Ik heb 6 jurken maken. En die jurken ben alweer maken van recyclede materialen. Waarom? Nou, omdat ik daarmee wil laten zien dat recyclede materialen ik mode kunnen wezen. En dat de modewereld daar ik mee bezig kan wezen. Deze heb ik dus weer eerst mijn kippenkaas dienen. En daarna ik weer papier-maché. En daar heb ik al je roosjes in plakt. En die ben fout van tissues. Nou steen je hem snijden in de landelijke finale van de kunstbende. Hoe ben je hem daar te lonen gekomen? Via mijn vader. Mijn vader heeft ons opgegeven voor de kunstbende. En toen, nou ja, weet je, we zijn er gewoon heen gegaan. We hadden nog niet echt het gevoel dat het wat werd. Hoe goed is de spanning bij de heid voor snijden? Nou, ik denk dat ik zenuwachtig ben dan Brent zelf. Ja, tenminste, als ik dan over mijn eigen zoon spreek. Ja. Ik vind het heel leuk dat ze dit doen. En het is natuurlijk ook een droom van een eigen vader, om daar eens een keer te staan. Maar goed, papa die was niet talentvol genoeg, dus ik hoop dat zijn zoon het wel kan. Nou, deze is van Braai. Daar heb ik deze van Fietsbollen. Het is een leuk soort hintje. En de ventiel zit er ook nog op, vind ik wel leuk. Deze is maken van bierdappen, verschillende bierdappen. En
Nou, die kist je mooi zou dragen. Nou, ik weet er ook een soort tiert in steekt en toen zei mijn lerares, nou, we hebben dus net wat extra's, maar nou, en in ons lokaal nog heel veel posts van kunstbende. Ik denk, nou, dan schreef ik me daar voor in. Ja, ik vind het wel spannend, ja. Hoe goed ga je die komsten in dan? Nou, ik heb wel die oren even schoen. Er zit wel een peer tussen, die ben ik wel heel erg mooi. Dus, maar er zit ook wel een peer tussen, die vind ik wat minder. Dus ik weet het net zo goed. Het gevoel dat we winnen, dat is bij mij niet. Dat is het bij mij niet. Nee. Misschien wel heel zelfvertrouwenloos, maar ik heb het gevoel niet echt. Want? Nou, omdat er zoveel, bijvoorbeeld 18-jarigen, die hebben al veel meer ervaring dan een jongen van 12, weet je wel. En dus daarom heb ik niet echt het gevoel dat het wat wordt of zo. Nee. Maar ja, het zou altijd kunnen. Ik laat het op me afkomen. Ben je ook nerveus voor snijden? Als het moment daar is, vast dan. Ik hoop dat ik het droog hou. En dan is het eindelijk snijden. In de bus met alle Frieske finalisten op weg naar de finale. Die is in poppodium de Melkweg in Amsterdam. Vroeks TV docht verslag voor u. Gaan we door met Friesland. Friesland, hallo! Woe! Met Yildau Abma. Laat je horen van Dutch Up to 26! Nou jongens, jullie komen net van het podium. Hoe ging het? Ging wel lekker. Ja, goed. Ja, is dit de Melkweg toch echt wel een beetje... Hiervoor zijn we naar Amsterdam toegegaan. Het was gewoon knallen, ja, feestje bouwen. En nou maar roepen. Een echt bandje. Plezier en enthousiasme sloeg over op het publiek. En ze waren ook nog heel erg virtuoos. Nou, dat lijkt erop. Maar helaas, dus jonge punkrockers uit Wolvengeer vallen net in de prijzen. Ek Yilde Abma, haar recyclede mode, is net goed genoeg voor een prijs. De enigste Fries die dit hier wel in de prijzen valt, is de 18-jarige Roelof ten Napel van de Jouwer. Hij wint de eerste prijs in de categorie taal. Een wiskundige gecreëerd in 1000 woorden zijn eigen universum. Roelof ten Napel uit Friesland. De Titanic is zonken, maar de klink die stiet nog en de mensen binnen nog. Van het grootste padroeg. Na je weekend is er weer een route. Bedankt voor het zien. Tot na je weekend.